Oké. Holy shit. Mensen, ik ben terug. Super lang geleden dat ik weer heb geüpload. Sorry daarvoor. Ik heb een nieuwe computer en er komt nu een foto van in beeld. En hij is echt heel nice. Alle specificaties die staan in de beschrijving, want ik weet dat heel veel mensen daar vragen over hebben. Wil je mij met mijn PC op de foto zien? Volg me dan ook even op Instagram, @gerlof.gg. Linkje ervan staat ook in de beschrijving. Ik ga nu eventjes lekker PvP'en, wat ik echt lang niet meer heb gedaan. En ik heb echt een best wel goede PC. 700 FPS hier in de Frisky Games lobby. Dat is best wel nice. Ik hoop dat jullie het zien. Een heel groot videoverschil. Het is echt super goede kwaliteit. Ook, by the way, thanks naar Kieran. Die mij heeft geholpen hiermee met al die programma's installeren. Etcetera, etcetera. Dat was echt een gedoe, hey. Holy shit. Maar, anyway, ik hoop dat jullie weer abonneren op mijn kanaal. Deze video liken als support. Ik doe al super lang YouTube. Ik ben met RKD begonnen. Ik heb Icraft gedaan. En nu Frisky Games. En ja, een server die nu ook aankomt is Oxys PvP, waar ik op speel. Dus ik hoop dat jullie hier hartstikke veel zin in hebben. En laten wij gewoon even naar de build even vaat toe gaan. En gewoon weer even lekker PvP. By the way, de pack die ik nu aan heb is Mizzard Private. Dus als je die opzoekt, heb je allemaal mensen die waarschijnlijk achter mij aan jumpen. Alright. Hij pakt de kit. Oké. Ik hoop dat dit geen troll is en dat hij me gewoon gaat fighten. Easy kill. nu heb ik geen lava meer. Dus jongens, ik ben ook best wel goed in PvP geworden, omdat ik gewoon geen lag meer heb. En dat gaat gewoon super lekker. Deze guy is best wel goed. Holy shit. Dus ik ben ook best wel goed in PvP geworden. Holy shit. RIP. GG. Laat ik gewoon even iemand vragen die mij wilt duellen. En dan zet ik daar gewoon even op muziek onder. Dus like deze video. Abonneer op mijn kanaal. I'm back. Dus let's go. Woke up, told myself to push and never stop. I've been stressed out. With my eyes wide, trying to get the panorama shot. Whole world getting blurry to me, answers getting lost. So I watch my back and keep it moving to the front. And remember that the world's yours, do it how you want. You've been waiting here for too long, think it's time for you to move on. Realize that there's real lies and these real times will be strong. I've been waiting all my life, and it was right before my eyes. Watching all this time slip.